Hey Wietse, Ja, jongen. ze hebben je nodig. Oh. Nou, hoe weer? Goedemiddag, heren. Hoi. Goeiedag. Goeiedag. Wij kregen een tip. Hoe wietsen. Oh, die internet, die is volgbaar, hè? Dat ben ik, ja. De Ja. jongen van hier zeker. Ja. Ik kom even zo wel weer aan de arm in, zeg maar. De handskontjes even aan zitten. Van de corona. Oh, dan gaan we nog eerst even naar de eerste werkdag. Zo die eerst even ontsmetten. Oké. Voordat de jongens naar binnen gaan. Dus dan gaan we eerst die kant even uit. Nou. En volg je maar even. Ja. Moet wel even een eindje sprinten. Maar dat hindert niks. Nou, je bent vaak hier, toen de corona zeg maar begon. Dan ben ik daarmee begonnen, zeg maar. Alles goed schemaatje. Lijstjes op en door hingen. Invullen wie er aan boven is, want het zal er wat gebeuren. En dan kan we altijd zien wie er altijd boven is, zeg maar. Nou ja, een bakje met mijn handgel door. Dus voordat ze naar binnen gaan, handen even een schemaatje. Nou, dat is ideaal, hè? Maar wat is voor de corona dan? Ik ben gewoon schilder. Oké. Ja. Begin ik hier bij dit huis even vast. Zie je? Even een stukje papier. Een beltje nemen wij mee. Nou ja, ik ga zetten. Zie je? Binnenstieltjes. Dan even een stopcontact met mij. Want zullen dan in mijn handen zitten, zeg maar, dan niet dat ik ontsmet, hè? Wat is wietsen voor man? Nou, dat weet ik eigenlijk zelf ik net. Ik heb vroeger met hem op school zitten, hij had nog niks voor horen. Nee? Nee. Dat ik hier op LTS zit. Toen hij hier dan zijn volle praat. Maar even mooi, want dit is mijn eerste dag hier. Oh ja. Dus ik die erdoor heb, maar ik denk, dit kan net weer werden. En ja, dat ziet er. En nog niks voor horen. Nee. Maar in die tussentijd helemaal gewoon in pensioen? Nee. Nee, hè? Nee. Toen ik zeg je, ik ben over jou 50, dan wist het wel. Dus dat is een mooi Eileen. Ja. En dan is hij er weer. Ja, en ik herkende het direct. Ik denk, dit is hem. Nou, zo deden ben ik mijn moeder kind. Zo nou, die deden we toegankelijk. Nou, mijn collega's die kwamen naar binnen, dan doen ze alles kind, zeg maar. Dus die jongens daar weer aan het werk. Nou, en dan had ze dan, zeg maar, geef mij een huis daar. Dan maakt ze alles weer kind. Ja, dat is gewoon, dit zit heug in faam, dat moet je goed bijhouden. Zo is het wezen, nou. Wietse, goedemiddag. Ja, best jongen, ik ben maar een man van Heerstad. Enthousiaste man, Wietse. Hij kan goed met iedereen. Iedereen kent hem ook. Ja. Elke keer als er iemand langskomt. Hey Wietse. Nou, we zijn er bij weer de kamerkleren. Dan ga ik nou even naar de keten. Maar als ik daar even tafel skin, Oké. dan ik speel even op rond je. Maar wat vies ervan, Wietse? Wegvaren. Dat mensen onze mailtjes sturen, maar erin als Wietse short is voortbliet en nee, hij in zo bliet en tevreden tune mijn baan als hij. Ja, dat vind ik heel mooi. Ja, dat vind ik heel mooi. Ik weet niet wie het hebben, maar vind ik wel netjes. Ja, vind ik wel. Want best wel altijd zo bliet en zo Dat ben ik ook niet. optimistisch? Ja, dat is serieus. Dan ben ik ook in West. Dus dat, ja, dat zit erin, hè? Ja, hè? Ja, ik zei wel, er moet voor mij meestal zo werden. In principe. De meesten die doen ja, gauw rekken, irriteert, en ja, vind ik wel. Maar ja, hoe kan het? Bezeten maar, je weet het net. Het is nooit meer een dag. Nee. Je moet veel een keer ziek zijn, zeg maar hoor. Nee. Ik ben altijd maar plezier, ik ben hier altijd in het werk. Thuis ook altijd, altijd plezier de vrouw en ik. Nou, dat vind ik wel heel belangrijk natuurlijk, hè. Daar doe je voor, dan hè dan. Nou, ik zit er nog maar een hele noffe dag. Ja, nou, je weet je bedankt dat ik ben binnen. Wie een verrassing. Nou, dat is tegen die net lacht. Nou, hartstikke leuk toch? Nou, vind ik mooi. Dus, nou ja, goed. Ik hoop dat het een mooie uitzending wordt. Nee, van u dan hè? Ja, zeker. Ja, dat denk ik wel.